Dit is het verhaal van Mireille. Ik vond mezelf al redelijk wakker de laatste 20 jaar. Maar toen corona de wereld in kwam, werd ik me er pas echt bewust van hoe de gewone mens aan alle kanten besodemieterd wordt. Gelukkig komt er wel steeds meer aan het licht. Alleen jammer dat nog veel mensen het niet allemaal willen geloven. Corona was voor mij een levensveranderende periode. Het was heel heftig en toch had ik het niet willen missen. Eerst zag ik vanaf de zijlijn hoe vreedzame mensen die opkwamen voor hun vrijheid, voor hun recht om zelf te kiezen of ze zich wel of niet wilden laten vaccineren, werden weggeknuppeld van het museumplein. Achterna gezeten door politie op paarden, bijtende honden, waterkanonnen, het werd met de week erger, tot ik mijn mond ook niet meer kon houden. Ik moest wel mijn stem laten horen, ongeacht wat de consequenties waren, ook voor degenen die nog niet durfden of konden. Met stijgende verbazing zag ik hoe de meerderheid van de samenleving zo makkelijk akkoord ging met het uitsluiten van de ongevaccineerde medemens. Hoe we werden weggezet door de mainstream media als wappies, als nietsnutten, uitkeringstrekkers die niks anders te doen hadden dan demonstreren. Terwijl de demonstranten van jong tot oud, arm en rijk, alle beroepsgroepen laag en hoog opgeleid waren. Hoe alle eenzijdige informatie voor zoete koek werd geslikt door het overgrote deel van de bevolking. Ik vond het onmenselijk en diep triest. Tijdens demonstraties zag ik de lege blikken in de ogen van de ME'ers. Ik schrok van deze zielloze, harteloze mensen die totaal geen moeite hadden met harde klappen uit te delen aan oudere mensen, vrouwen, jongeren, om ze te intimideren of als vee of als stront te behandelen. Ik ben voor altijd mijn vertrouwen in de politie verloren. Gelukkig waren wij toch met velen. Alhoewel ik niet echt het idee heb dat de demonstraties echt hebben geholpen, ben ik toch trots op mijzelf en alle anderen die voor zichzelf en voor mensen die niet konden zijn opgekomen. De saamhorigheid en verbinding deden me heel veel. Ik heb werk, vrienden en familie verloren. Maar ik heb er ook heel veel voor teruggekregen. Een hele fijne nieuwe vriendenkring en een super lieve vriend.